Hallo, welkom terug bij Dit is geen podcast. De podcast die stiekem geen podcast is, maar stiekem ook wel. Met een twist en dat soort dingen. Ja, toch? Ja, het is wel zo. Het is gewoon de waarheid. Het is de waarheid. Nou ja, vandaag zitten we bij Weerstand Remond. De weerstand. Maar, Hij haat dat zo erg. ik vind dat zo vervelend als mensen dat Weerstand. zeggen. Ja, bij Weerstand. Niet de weerstand, weerstand. Dus bij deze, weerstand. Even kijken. We zitten bij Weerstand en we zitten achter Weerstand, dus hier gebeurt niet veel, maar dit is wel gewoon een gave locatie, want ja, dit is echt zeg maar niet meer aangeraakt sinds 1980. Nee, dat is zo. En je hebt hier een beetje Chernobyl vibes, of ja, dat heb ik. Ja, maar ik snap je wel hoor. Ja, oké, ja, het zou zomaar kunnen zijn dat dit bankje radioactief is en dat ik nu dood ga. Dat zou zomaar kunnen. Misschien is dit de laatste aflevering van Dit is geen podcast. Dat we morgen niet meer leven. Het zou altijd kunnen, man. Ja, het lijkt erop dat de recording gewoon goed gaat, dus ik heb verder niks... Ja, nou, wat gaan we allemaal bespreken vandaag? Nou ja, ik denk dat er sowieso één ding is dat best belangrijk is om te bespreken. En dat is namelijk het feit dat Joël hier bijna niet meer had gezeten. Nee, dat is... Hallo bij. Ja, hallo. Ja, Hier is ook look een at bij. him. Er zit hier echt veel bij, hè? Ja, cute toch? Cute. Nee, maar Joël was er al bijna niet meer geweest. Nee, Nee, serieus. Vertel. Ja, ga ik het gewoon nu doen? Ja joh, we gaan het gewoon nu Nou, doen. we gaan het nu doen vooral. Ik heb vandaag een auto-ongeluk gehad. En jij lacht daar lekker over. Ja, gelijk heb je. Want het klinkt ook, ja. Ja, nee, maar... Oké, wat er gebeurde, we hadden met een paar mensen de stad afgesproken. Ja. En ik was sowieso wat later, want mijn opa en oma kwamen langs. En op een gegeven moment kreeg ik een appje. Ik ben wat later, had een auto-ongeluk. Ja, Waarop iedereen meteen reageerde. What happened? Ben je oké? Weet je, ben je dood? Moeten we naar je toe komen? Dus vertel. oké, we gaan het uitleggen. Oké, ik ging inderdaad naar de stad om wat leuks te doen met jullie allemaal. Onder andere deze podcast ondernemen, dat was eigenlijk het plan. Ja, en ik zo naar de stad, zo fietsen, zo helemaal leuk. En dan kom ik uit, ik kom aan bij een rotonde. Of ja, niet echt bij een soort kruispunt, bij een rotonde. Je kan het. Ik vind nog steeds, Woorden om en het shit. gewoon te, nee, om het gewoon, ja, Ik snap je wel. Hoor. wat er is gebeurd. Omdat, ja, ik ga het nu gewoon uitleggen wat er is gebeurd. Als we 5 Dat minuten vind ik pauze gewoon- moeten hebben, moet ik zeggen. Nee, want ik vind het ook best wel, nou ja. We gaan gewoon door. Het is Ik gewoon kom grappig. aan bij een rotonde. En ik had mijn oortjes in. Ik weet niet of dat altijd zo goed is, maar ja, ik was muziek aan het luisteren. En volgens mij, het zat niet, en ik geef ook toe, ik was niet helemaal goed aan het opletten. Dus, en ik nader het kruispunt en ik zie rechts in mijn ooghoeken een auto benaderen. Die met best wel een vaart aankomt rennen. En ik dacht, nou gaat hij remmen, gaat hij wel remmen? En toen kwam ik erachter, die man gaat niet meer remmen. Oei. En ik wist gewoon, ik ga dadelijk gewoon geschept worden door die auto. Dat kon ik een paar seconden van tevoren, gewoon zag ik het aankomen. Ik ga dadelijk gewoon geschept worden door die auto. En ik had er vrede mee of zo. Ik dacht, oké, let's go Ik man. had toch vrede mee. Zo van, let's go. Je Daar had je gaan hele we. leven al voorbij zien vliegen. Daar gaan we. Nee, niet deze. Ik dacht, oké, daar gaan we. Hup. Dit is het. Ja, want ik kon ook niet meer remmen. Het had geen zin meer. Ik ga. En ik ben via de zijkant geraakt. Op de motorkap, zo bam. Klinkt allemaal heel heftig, want ja, als het zo heftig was geweest, had ik hier niet gezeten. Maar Nee, ik heb precies. dus... Dan hadden we deze aflevering in het Ik heb ziekenhuis even, opgenomen. ik heb even meegelift op de motorbak. Op de motorkap. Ik heb even meegeleefd. Ja, volgens getuigen, want er kwamen tegen getuigen. Oh, alles goed, alles goed. Ja, die kwamen... Alles goed! Ja, weet ik wel wat ze zeiden. Ik kan nog heel vaak. En het moment kan ik me ook niet heel goed meer herinneren. Want ja, volgens getuigen heb ik echt flink gevlogen. Een stuk of een paar meter nog naar voren. Want ja, je raakt een auto aan. Ik heb nog een klein stukje meegelift op die motorkap. En toen remde die volgens mij en dan vloog ik even. Ik ben gevallen op mijn stuitje. Echt, wat mag ik dankbaar zijn dat ik niet op mijn hoofd of waar dan ook was gevallen. Ik denk dat dit echt de beste manier was om te vallen. Stel je voor dat de ik... beste uitkomst was dat het niet gebeurd was. Maar, Nee, maar stel je voor dat ik head first zou gaan. Ja? Nek ja, gebroken, ja. dan had ik zeg maar op Nee. jouw ziekenhuisbed gezeten. Welkom bij Dit is geen podcast. Nee, ja, en ik heb trouwens ook nog, toen ik naar de stad ging fietsen. Is hij nog een keer aangereden? Nee, ik kwam... had ik me gedacht, weet je wat, ik ga eens een andere route nemen die ik eigenlijk dat zei nooit je zou... net.
nemen. Dat zei je. Dus, en volgens mij stond er een auto niet helemaal lekker geparkeerd, dus ik dacht, ja, ik ga wel zo, dus sneller. En als ik gewoon iets eerder of wat later was geweest, dat ik of nooit die keuze had gemaakt om een andere route te nemen, ja, Was het gewoon niet gebeurd? was niet gebeurd. Maar ik moet wel zeggen, een hele belevenis. Ja, zo klinkt het wel. Nee, maar en daarna, dat was ook nog wel een gedoe, want ik wou er eigenlijk helemaal niks mee te maken hebben. Ik weet niet of jullie de film Whiplash kennen. En dan daar heb je een crashscène in. En het is eigenlijk zo, de guy krijgt een ongeluk. Ook een beetje op hetzelfde, die werd ook van de zijkant geraakt. En na dat ongeluk wou hij meteen weg en zei van, ah nee, niks van de hand. En dat was ik eigenlijk ook een beetje. En om er ook gewoon onderuit te komen van, ja, maar ik moet naar de stad gaan. Dus, Ik heb afgesproken met mensen, ik moet gaan. ja, nee, en dan zei ze zeiden, oké, nee, meteen gaan zitten en zo. Zei, moeten we 112 bellen? Nee, geen 112 bellen. Zei ik, niet nodig. Dus dat heb ik volgens mij echt gezegd. Maar toevallig echt op dat moment kwam er toevallig een politieauto rijden om de hoek rijden. Oh, echt Dus serieus? ja, serieus. Echt perfecte timing gewoon. Kwam er een politieauto aanrijden. Dus dat was ideaal. Ja, de bestuurder die heeft zijn excuses aangeboden. Het was ook... Beter. Ja, nee, maar Ah, fuck jou, man. het is ook eigenlijk zijn schuld. Ja, het klinkt heel stom te zeggen, ja, het is zijn schuld. Want hij had eigenlijk voorgang moeten verlenen. En dat heeft hij niet gedaan, want hij zei, ja, ik was ook niet helemaal lekker bezig. Ja, hij heeft volgens mij niet heel veel schade aan zijn auto. Ja. Dus daar ben ik blij om. Mijn fiets is wel gehit. Maar ja. Joel heeft een fiets minder dan nu. Nee, die jij wou eigenlijk zei zo van, ja, ik vond die fiets, nou ja, die is dus helemaal... Het was een hele fiets, het was een hele coole fiets. Ja. En jij zei zo, oh ja, misschien kan ik hem dan... Ja, nee, maar ik had zoiets van, hij gaat snel, is fiets. Ja. Mogen de fietsen... Nee, ja, heb je een foto van de fiets? Ja, ik kan wel een foto sturen. Ja, dan dit is hoe de fiets eruit ziet. Wauw, ik weet niet precies hoe, ik heb de foto nog niet gezien, dus wauw. Wacht, laat ik even verschillende reacties opnemen voor onderlief. Wow, die is kapot. Oh nee. Volgens mij was de ketting was eraf en de pedaal was helemaal een soort gekke, incapabele vorm. Hoe? Ja, dat. Nee man, heftig. Maar je hebt wel gewoon alle dingen ingevuld en zo? Ja, ik heb papieren ingevuld, alles. Dat is fijn. Dus it's gonna be okay. Ik krijg nieuwe AirPods. Ja, als het goed is wel, ja, via de verzekering dan hè. Ja, want je was een van je AirPods kwijt of eentje was ik verloren inderdaad, een AirPod. Die ligt nu ergens nog in het gras. Dus misschien vind je hem... Als je een AirPod vindt... Wacht ik hem terug. Mail hem naar dit adres. Nee, Stuur een pakketje naar dit adres en win 2,50. Nee, maar ja. Ja, weet je, die man was ook wel echt hartstikke aardig. Die was ook, ik denk dat die man nog meer geschrokken was dan mij zelf. Ja, maar ja, oké, je zag het. Dag, want, ja, je zag het ook wel aankomen. Ja, ik weet van mezelf, ik ben oké, maar ja, die man dacht, wat heb ik net gewoon iemand doodgereden of wat? Of, They fucking die. Nee, maar ik was gevallen en ik stond ook meteen weer op. De meeste mensen zouden... Nee, ik heb volgens mij heel even gelegen. Ik dacht, ik moet door jongens. Ik heb hier geen tijd voor. Ik moet een podcast maken. Bro, dit is geen podcast, heb jij staande gehouden. Ja. Je stond bij de poorten van de hemel. Het was van, God, alsjeblieft. Nee, en toen... Alsjeblieft, ik moet terug om een aflevering van mijn podcast te maken, God. En toen heb ik ook mijn moeder even gebeld. Zo van, ik ben net aangereden. Dus als je wilt mag je even langskomen om te checken. Ja, als je wilt. Oh ja. Ah man, maakt niet zoveel uit man, gebeurt vaker. Nee, ja. Nee, maar toch vond ik het toch ook wel een soort drip of zo van, ja man, ik heb een auto-ongeluk gehad, ik ben aangereden. Dus hoe was jullie weekend? Maar, hoe was jullie weekend? Mijn moeder heeft, ik ben aangereden. Bij die rotonde waar het is gebeurd, mijn moeder heeft mij zo vaak gewaarschuwd op die plek, Joël. Kijk daar alsjeblieft uit, want daar gebeurt het. Volgens mij eerst en maandelijks gebeuren er echt veel. En waarom luister je niet? Waarom luister je niet naar je moeder? Sorry man. We moeten jouw moeder een keer uitnodigen en dan gaan we het hierover hebben. Ja. Dan is het van, luister moeder van Joël. Nee, maar dat zei ze ook tegen de politie. Ja, en zij weet, dit is volgens mij een van de meest voorkomende ongelukken plekken. Ja, volgens mij wel, want ik heb daar wel ook, zeg maar, toen ik op de middelbare school zat. Daar ja, maar dat zijn echt vaker. Ja, en ik word er nu ook bij het clubje. Die daar geschept is.
Ooit komt er zomaar een reunie van alle mensen die daar zijn aangereden. Ja, maar jij ook hier. Ja, want Hey, buurman! Allemaal geschept op die roetom. Dat is lang geleden, wat doe jij hier? Ja, ik ben daar ook aangereden. Oké, maar heb jij ooit iets gehad? Ik ben nog nooit aangereden, maar ik heb wel een keer mijn arm gekneusd met treinspoor. Oeh. Dat is ook wel een verhaal. Nou, vertel. Datzelfde treinspoor waar wij laatst dat filmpje hebben opgenomen. Oké. Dus met wat nog handmatig dus in Bij de Roermond, Appie. in Roermond heb je een treinspoor en daar wordt nog handmatig bediend volgens mij. Als ik me... Nee. Nee? Ik meen dat die handmatig nog... Nee, de reden dat hij zo lang dicht is omdat die treinen die soms op station stoppen iets te lang zijn en die sensoren bezet houden. Dat is waarom die vaak zo lang dicht zijn. Ah. Maar nee, op dat spoor. Mhm. Toen was ik met mijn moeder aan het fietsen en ik weet al niet meer precies hoe lang geleden dit is hoor. Dus Maar toch de details are a bit fuzzy. een paar jaar geleden? Een paar jaar, zeker een paar jaar. Langer dan 5 jaar? Of 5, was je 6 echt nog jaar een denk jochie, ik. of, Ik weet... ja, ik had toen wel een feestje voor mijn verjaardag, niet heel lang daarna. Mhm. Ik denk groep 6 of 7. Oké, dus je was wel nog een basisschoolkindje. Ik denk groep 6, 7. Ja. Want voor de middelbare school in ieder geval. Mhm. En ik was dus met mijn moeder aan het fietsen en op een gegeven moment komen wij bij dat spoor. Mhm. En die gingen dicht. Ging, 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 ging. En mijn moeder riep niet fietsen. Maar voor de een of andere reden verstond ik fietsen. Want die gingen pas net aan die lampen. Ja, ja. Dus ik denk, oké, fuck it, Wil. We gaan gewoon volle bak vooruit, we gaan ervoor. Ik weet kan je me wel. ook wel voorstellen dat jouw moeder dacht, wat En is toen dat zo'n zag- levensmoer of zo, Ja, wat doet hij? Wat? Toen zat ik zeg maar echt op dat spoor. En toen hoorde ik mijn moeder dus roepen van, oh Zaya, niet doen. Dus ja, ik draai me om en ik weet niet meer precies zeker of ik gewoon in dat spoor bleef hangen of dat ik gewoon omviel. Zeg maar uit stress van, kut, dadelijk komt er een trein, weet je wel. Ik weet niet zeker of ik, maar ik draaide me om, ik viel, landde op mijn arm met mijn fiets er bovenop. Of misschien zat mijn arm op mijn fiets en viel ik daarop, zeg maar. Maar toen heb ik in ieder geval wel mijn arm gekneusd. Oké. En volgens mij de trein kwam aan de andere kant, of misschien was er niet eens een trein gedurende die hele tijd. Maar wat ik wel nog weet, is dat ik gewoon keihard aan het janken was. Mhm. Ja. Zoals elk kind wanneer hij keihard valt. Ja. En ik weet niet precies waarom Maar ik lag dit je nog weet, maar je ik heb lag nog gewoon... voor, inderdaad nog... Ik lag op het spoor toen Ja. ik viel. Maar wat ik wel, ja, ik draaide me om en we liepen, zeg maar, de huisartspraktijk was niet heel veel weg toevallig op dat moment. En ik weet nog dat er toen een oude vrouw mij aan het kijken was, terwijl ik aan het huilen was. En die begon gewoon te lachen. Die had zo'n vrede psycho glimlach op haar gezicht staan. En ik weet niet waarom, maar daar neem ik dan nog steeds altijd kwalijk voor. Ik weet niet wie het is, ik heb het gewoon nooit meer gezien daarna. Maar Mevrouw, als u kijkt, deze jongeman vindt het nog steeds... ja, ik wil graag een excuses. Stuur hem naar dit adres. Ja, maar is dat nog steeds op de dag van vandaag dat die vrouw dacht zo van... Ik weet het niet, maar dat is wel een van de dingen. Ik heb dit verhaal ook al heel lang niet meer verteld trouwens. Ja. Dus het is nu dat we het erover hebben, Ja. dat ik er weer aan moet denken. Maar ja, ik weet het niet. Ze moest gewoon glimlachen, ze moest gewoon lachen. Ja. Wel echt, En jij dacht zo van... ik had echt zoiets van, pardon? Ook toen je daar lag? Dacht Ja, je nee, dat? toen zag ik er niet. Nee. Maar ik had zeg maar mijn fiets opgepakt waar een slag in het wiel zat. Of de band lek was. Ik kon er in ieder geval niet meer Ja, op fietsen, ja. maar dat heb ik wel gedaan, want fuck Ja. it. Nee. Maar ik keek er gewoon aan en ze moest lachen. Ze was gewoon echt aan, ja, gewoon... Gewoon genieten van jouw... Ze was aan het genieten van mijn pijn, of zo. I don't know. Ja. Dat is echt vaag shit. Ja. Ja, nou... Ja, en ik heb nog... Of ja, een aanrijding, toen hebben we wel een botsing gehad. Toen, dat is nog langer geleden. Toen hadden we een busje van mijn oom en toen zaten we op de weg en toen knalden we tegen een auto aan. En toen was het dus keidruk, want het was echt zo'n zwarte maandag of zo'n blauwe maandag. Ja. En toen moesten wij dus zeg maar de weg over naar de vluchtstrook. Ja. Dat is alles wat ik daar nog van weet. Oké, ja, dat is zo nog, ja. Ja, verder kan ik me ook niet echt... Ja, ik ben wel een keer goed gevallen. Ja, maar dat doet elk kind. Dat gaat... als Maar hij vallen speelt. hoort er ook bij. Ik ben wel 1 keer voor de bibliotheek in Remond gevallen. Oeh. En toen heb ik volgens Op mij de ook... trap? Nee, gewoon op de stenen. Maar toen heb ik volgens mij ook echt een paar minuten unconscious... Ja. Toen ben ik echt volgens mij een Oud paar minuten gegaan. oud geweest. Ja, dat ben ik nog nooit oud geweest. Ben ik nog Toen nooit. was het gewoon glad en toen viel ik. Ja.
En toen gleed ik uit en ik zag toevallig dat dan Maar mensen... voor de trappen. Wel ongeveer ter hoogte van de trap, zeg maar wel gewoon op die weg daar. Ja. En ik was onderweg naar school en ik zag toevallig dat eerder in de straat waren wat mensen aan het werk. Mhm. En toen viel ik en de eerder tijd dat ik mijn ogen opende, waren die al ongeveer bij mij. Ja. Dus ik denk dat ik toen wel zeker een minuut, 1,5 minuut oud ben geweest. Zo. En toen had ik ook echt wel een dikke bult op mijn hoofd, want toen ben ik echt wel op mijn hoofd gevallen. Toen was ik onderweg naar school. Toen lag mijn ketting ervan af, maar een vriend van mij stond niet heel veel verder op het plein op mij te wachten. Toen hebben we mijn kettingkast eraf getrapt om 7 uur 's ochtends. Die ketting er opnieuw opgezet en ik was op tijd op school. Maar ben jij lucky? En toen zat ik een uur op school en toen was mijn moeder zo van... Ja, we gaan toch even voor de zekerheid naar de dokter, want die bult was zo groot. Ja. Oké, ja. Nee, maar Ja, maar een verder, ja. ongeluk zit in een klein hoekje. Ja, maar dat is het echt Maar wel. echt, Maar dat echt. heb ik vandaag ook meegemaakt. Wat als ik toch beter had opgelet? Ja, maar dat is het altijd. Wat als je toch net... Wat als je toch net wat beter had opgelet? Wat als je toch net... net die andere route had precies, ja. Ja. Mijn moeder heeft dat ook wel eens. Ja, Dan zegt hij wel voordat ik ga, zegt hij van, oh, je moet vandaag even oppassen. ja. En dan ga ik ook echt opletten. Maar ja, weet je wel, wie weet als ik dat Ja. niet doe, wat er dan gebeurt. Nee, zeker. Dus dat vind ik altijd wel interessant, man. Ja, nee, maar ik denk dat ik nu ook zeker meer ga oppassen. Want ja, ik heb wel vaker gehad dat ik heb dat deze week ook gehad, maar dat gaat net goed, weet je. Het zijn gewoon auto's die remmen dan gewoon net op tijd. Ik denk dat je dat vaker hebt gehad, dat het een beetje zo... Ja, precies, maar dat is het ook. Weet je wel, fietsers letten niet op, maar ook auto's letten niet op. Auto's zijn heel zo, ja, dat zijn de fietsers altijd, die rijden allemaal zomaar door, maar de automobilisten... Die kan ook gewoon net even in zijn spiegel kijken, weet je wel. Of iets te hard aanrijden. Nou ja. Ja, maar ik ben blij dat je er zit, hoor. Ik heb ook geen, alleen hier een schaafwond en mijn stuitje een beetje. Maar je hebt echt geen nee, ik ben verder schaafwond. helemaal... Ja, ook mijn kleren zijn nog allemaal helemaal netjes. Dit zijn de kleren waar Dit zijn dezelfde kleren. Met deze kleren ben ik gecrashed. Er zit een vlekje in. Ja, of ik heb hier. Ja, dit is hier. Dit is misschien het bewijs dat ik ben hier. Ja, hier zit wat zwart. Ah, ja, hier ook. Ja, deze mouw is wat vies en hier zit ook wat. Ja. Dit is het bewijs dat het waar gebeurd is. We don't fucking lie. Nee. Ja, en... Ik weet niet of je dat ziet, maar... Hij mist een E. Ik weet niet of je dat ziet, Wout. Kunnen we zeggen dat vroeger alles beter was? Kunnen we zeggen dat vroeger alles beter was? Vroeger Maar was... ik weet niet of dat aan ons is om te zeggen, man. Je hoort die ouderen toch altijd, ja, vroeger was alles beter. Ja, maar oké. Was het gezelliger, waren mensen aardig tegen elkaar. Ja, maar ik ben ook aardig. Alleen ik ben gewoon ook online gezellig. Nee, dat is zo. Of worden we minder sociaal? Dat is wel een goeie. Maar ja, worden we minder sociaal of worden we gewoon minder sociaal face-to-face? Want het internet heeft natuurlijk ook wel weer nieuwe mogelijkheden gegeven. Ja. Vroeger, als je naar Amerika iets zou doen, moest je een brief sturen en dan moest je 3 weken wachten op antwoord. Nou, ik kan nu gewoon een nummertje intikken en dan ben ik verbonden met Amerika. Ja, nee, dat is zo. Ja. Dat lijkt me ook wel een keer leuk om met jou te doen, prank calls. Maar dan naar oplichters of zo. Ja, Dus dan- ja. dat je Naar van die centers. Ja, naar hulpdeskers of zo. Ja, van die mensen. How can I help you? Van die mensen die zeg maar je BSN-nummer nodig hebben omdat ze dan je Ja. computer willen fixen. En dan je random nummer dan... Nee man, dat is leuk. Ja. We staan trouwens op een nieuwe locatie. Ik denk dat dit een soort loading bay was of zo. Want Mijn vader weet hoe zo'n ding heet, want die werkt zoiets. Ja, hier stond denk ik gewoon Hier vrachtwagens. gaan de vrachtwagens Ja. zo in en dan worden ze uitgeladen of ingeladen, die dingen. Toch wel respect, want waar rij je dan naartoe? Ja, vroeger. Want dan moet je je omdraaien en daar naartoe of zo, of daar naartoe? Ja, Geen of idee. zo daar rijden en dan zo in een paar jaar. Gewoon, je werd dan opgetild door een helikopter. En Ja man, het zou ook wel. Oh, kijk die lamp trouwens. Ja. Die is helemaal burned out gewoon. Die is Ja, al maar 80 jaar niet meer Ja, aan. jullie zien dat niet, maar Ja, jullie kunnen wel zien dat het een lijpe locatie is. We staan hier, je hebt een plant bij je been. ja. Het leeft hier. De natuur heeft het hier zeker overgenomen. Ja. En dat is ook waarom we even, vroeger en nu aankaarten. Een compleet ander onderwerp dan net, maar dat was gewoon puur, ik bedoel, dat is gewoon vandaag gebeurd. Dus dat is ook wel grappig om er vandaag over te En vertellen. anders hadden we het wel ergens anders over, dus ja. Maar, Nee, maar ja, de vraag
was het vroeger beter. Ja. Ik vind het een goeie. Ik moet zeggen, als ik terugkijk naar... Mijn vader heeft vroeger alles gefilmd van mij. Dus ja, daar zie je ja, ook wel... Je mist die tijd toch of zo aan de ene kant van ja... Ik wil ja, natuurlijk, er zijn alleen leuke momenten gefilmd. Dan denk ik van, oh ja, maar weet je nog toen? Ja. Wist je nog die tijd dat we in het weekend bijvoorbeeld naar de schaatsbaan gingen of zo? Ik zeg maar wat. Ik denk dat gezinnen dat minder doen of zo. Denk ik. Ja, wij gaan nog elke weekend naar de schaatsbaan. Kijk, dat bedoel ik. Nee, maar ik denk dat natuurlijk, hè, na verloop van tijd ga je natuurlijk wel minder leuke dingen met je ouders doen. Omdat iedereen wat meer zijn eigen plan heeft. En ik denk dat leuke dingen doen ook wel gewoon een stuk bij je opvoeding hoort. Ja, we groeien op. En dan komt een moment, dan ben je uit opgegroeid, zeg maar. En dan word je een beetje als kuikentje het wilde ingegooid. Maar dat zeggen mijn ouders ook regelmatig. Die zeggen dat de laatste tijd ook vaak. Je hebt gewoon je eigen leven nou. Ja. We hebben niet echt heel veel. Ja, maar dat is het, weet je wel. Je hebt gewoon je eigen leven nou. Ja, we staan nu hier en ik zeg dat dan wel tegen mijn moeder van, oh ja, ik ga vanmiddag met Joël ga ik wat opnemen. Als zij zegt van, oké. Oké, wel, ik ben niet thuis vanavond. Oké, is goed. Ja. En dan, vroeger moest je dat dan vragen, weet je wel. Ja. Dus, ja. Cool, er wordt even wat afval gedumpt. Het leeft. Het leeft hier. Oké, nee maar. Ja, maar wat denk jij over, ja, ik weet niet, is jouw jeugd een beetje gefilmd? Volgens mij niet, hè? Nee. Ik kreeg gisteren toevallig een filmpje van mijn oom door. Of ja, dat liet mijn moeder me zien van een hele kleine ik. Ja. Dus ik ben nu, ja, jij hebt dat filmpje toen een keer gemaakt en dat heeft Ja. mij ook wel een beetje aangezet. Ik wil ook wel een keer zoiets doen, maar ik heb wel heel veel foto's. Ik heb echt fotoboeken vol. Maar qua filmpjes, Nee. Ja. dat is wel het een en ander, maar ik weet niet. Ik heb sowieso een keer, dat is ook wel een grappig verhaal. Ik heb een keer een harde schijf van mijn moeder gesloopt, waar bijna al mijn babyfilmpjes op stonden. Oeh. En dat was, omdat vroeger had ik een soort, als kind, hè, dus gaan we weer even naar vroeger, had ik een sloopbedrijfje en elke keer als er dan iets was, en al was dat een wasmachine, want er staat nog steeds bij ons een wastrommel in de achtertuin. Van een wasmachine die ik toen nog een keer uit elkaar heb gehaald. En een oude televisie heb ik een keer maar door elkaar gedraaid en zo. Ik weet, je had daar zo'n kinderprogramma voor, volgens mij, op tv. En dan haalden ook allemaal kinderen ook allemaal dingen uit elkaar of zo. Ja, en dat vond ik altijd wel cool. En mijn moeder Ja. die vond het ook wel gewoon cool om mij dat te zien doen als het ware. En toen Maar op kreeg een je gegeven opeens een SSD in je hand. Zo van hier. Nee, het ding was, mijn moeder was dus aan het opruimen. En het was altijd alles wat buiten ligt, mag kapot. Ja. En op een gegeven moment was ze dus aan het opruimen en had ze 1 kist met spullen had ze buiten gezet. Ja. En die stond denk ik 10 minuten buiten. En ik heb dus die harddrive eruit gepakt, omdat ik toen toevallig net op zoek was waar het Hughes zodat ik kon slopen. Ja. Toen heb ik die dus gesloopt. En daar stonden babyfoto's van mij op en alles. En die zijn nu vernietigd. Die zijn nog niet meer. Oeh, ja, dat vind ik heftig. Ik ken ook mensen echt die vinden die hebben bijvoorbeeld een SSD of een externe harde schijf en die kopieën die dan en die leggen ze dan op andere plekken neer. Bijvoorbeeld bij hun ouders of bij familie of bij vrienden. Want stel je voor er breekt brand uit, dan heb je die foto's zo. Dat kan zo belangrijk zijn voor sommige mensen, die foto's. Ik ken genoeg mensen die hebben nog een backupje ergens anders liggen van foto's. En Ik zo. heb ook van heel veel dingen een backup hoor. Ook op andere plekken liggen. Niet op andere. Ja, ik heb. Mensen gaan zo ver. Stel je voor er breekt brand uit hier. Of Ja, zo, ik heb wel 2 harde schijven. Ja. Elk project, ik heb sowieso altijd 1 harde schijf op mijn laptop zitten. Gewoon externe storage, maar echt grote projecten waar ik ooit nog wel een keer naar wil terugkijken en het een en ander wil aanpassen, die zet ik op die andere. En die neem ik ook nooit mee, weet je wel, mocht mijn PC een keer gestolen worden, want daar staan alle sprites op van projecten en andere kanalen en zo die ik heb, weet je. Dat staat, Ja. dat zijn dingen die kan ik niet zo 1, 2, 3. En die heb ik ook heel veel op mijn OneDrive staan. Ja. Voor YouTube kanaaltjes en zo, als ik daar bepaalde achtergronden vaker gebruik. Daar heb ik wel van alles. Nee, dat is zo, ja. Pro's ondertussen even zijn TikTok aan checken. Ja, ik was even misschien dingen van vroeger aan het opzoeken. Als ik denk aan vroeger, denk ik altijd aan... ik keek heel veel tv volgens mij en allemaal die oude tv-programma's. Ja. Toen keken we nog naar tv, jongens en meisjes. Dat zeggen De nu Fabeltjes niet heel krant. Nee, dat is net na onze tijd. Of net voor onze tijd. Buurman. Buurman en buurman. Buurman en buurman. Bubbelguppies. Bubbelguppies. Ja, maar je had die paar zenders. Je had Nickelodeon, je had Nickelodeon, Disney ja. XD.
Cartoon Network was toen net een beetje op aan het komen in Nederland. Althans, ja, jij bent natuurlijk Je een paar had jaar ook ouder Zeppelin dan mij. en Zeppelin, ja, Zep. Zeppelin. Gewoon NPO 3 was dat NPO dan. 3, ja. Wat had je allemaal? Je had Kik Butowski. Ik weet niet of jij dat kent. Zeg. Het ging over zo'n motorrijder. Dat was zo'n heel klein jochie en die wou dan motorrijder worden. Die hadden helemaal alles op. Ja. Fucking grappig. En je had Totally Drama Island. Of Total Was Drama het Island. Engels? Dat was ook zijn tekenfilm. Oh, Over ja. van die mensen die op zo'n eiland zaten. Ja, Oh, ja. wat had je nog? Ja, Gumball. De Ja. Amazing World of Gumball. Dat vind ik nog steeds leuk om te kijken. Maar hadden jouw ouders ook dat ze SpongeBob vreselijk vonden? Irritant. Ja en nee. Mijn stiefmoeder vond SpongeBob ook leuk. En mijn vader die durfde het volgens mij gewoon niet toe te geven. Sorry pap. Maar als kind denk je van, waarom? Het is hartstikke leuk. Maar nu had ik dat Als ik het terughoor. nu terug zou kijken. Maar weet je wat het is? Ik heb niet veel moeite met de Engelse stem. Ik vind Tom Kenny vind ik echt heel goed. Maar de Nederlandse stem van SpongeBob Ja. is zo irritant. Je had gelachen de hele tijd en ja... Maar ik vind het ook wel leuk om te zien, want allemaal van die namen van stemacteuren en dan ook vooral in Amerika. Ik bedoel, Tom Kenny heeft ook de stem gedaan van een karakter in Final Space. En dat is een van mijn lievelingscartoons van nu. Dus dat vind ik altijd wel leuk om te zien. Wat ben je allemaal aan het doen? Ja, jeugddingen aan het opzoeken, wat echt typisch uit onze tijd is. Ja, we doen nu alsof we oud zijn, maar... Ja! Wat was Tita dat? Tovenaar! Ja! Ik ken het hele liedje. Ga Ik je ken het hele intro liedje. Mijn vader is een tovenaar. Het is echt, het is feest, het is raar maar waar. Hij is een Tita tovenaar. Het is raar, het is waar. Hij heeft het ook aan mij geleerd. Maar soms gaat het wel eens verkeerd. Dan gaat het niet zoals ik wil. Dan doe ik dit. En alles staat stil. Oh, nu ik ken de intro van Elias. Dat reddingsbootje. Oh, die Thomas de Tank Engine rip-off, zeg maar. Dat bootje, dat reddingsbootje. Ja, ik weet wel hoe je... Ik ga je wat vertellen, wat een leuke hartje bocht. Over onze tuin hebben we hier en hier. Maar 3 leuke huisjes, stand aan de bui. En ik vertel, is Rika verdrietig. Vertel het dan een mop. Het trollen gooit het verkeerd, nog de vissen op de kop, zoiets. Pieter Pan. Ja, ken jij dit? Dit is, volgens mij dit Lavi. En dit is het leven, in het Frans, volgens mij. Lavi, het ding is, wij hadden dat misschien zelfs nog op VHS. Echt op VHS-band of misschien op DVD. Maar je had er verschillende. Je had, al was eens het leven en al was eens het lichaam. En dat was echt alles. Daar had je verschillende afleveringen en dat was gewoon in een soort... Je lichaam was echt een wereld. Ja. Dus dit waren gewoon de rode bloedcellen aan het werk en dit waren de witte bloedcellen en dat was gewoon zout. Dat is zo'n dope programma eigenlijk. Ik vond het echt cool. Maar nee, heb jij dingen die je zeg maar vaker met je familie ging doen toen je klein was? Ik weet nog, ik was vroeger zo'n treineur, wat Jasper nu is. Shout-out Nog naar steeds Jasper. is. Ja, Jasper, we love you. En volgens mij gingen we dan ook wel gewoon regelmatig gewoon op het station staan en dan gewoon treinen kijken. Jij was gewoon ken je dat filmpje van papa, ik zie nog een trein! Dat was jij gewoon Ja, vroeger. ik was er wel bij, ja. Of dan gingen we gewoon met de trein naar Weert en weer terug. Oh, wat Om leuk! het idee dat je met de trein ging. Ja. Ja. Nee, wij hadden altijd, ja, we hebben nog steeds wel een beetje onze ritueeltjes. Wij gaan elk jaar een paar keer naar de Efteling. Mhm. Ik vind de Ja. Efteling blijft ook gewoon leuk. Ja, vind ik. zeker. Maar eigenlijk ook nooit echt een ander pretpark. Het is eigenlijk meestal de Efteling. Ja. En als we dan ergens anders naartoe gaan, is dat gewoon toevallig. Of omdat er iemand meegaan. Mhm. Ja, nee. Ja, bij ons, ja, wij gaan niet, ik wil niet zeggen dat we standaard naar het pretpark gaan, maar we gaan wel meestal wel 1 keer per jaar inderdaad naar een pretpark of zo. Ja, wij gaan meestal 2 keer of zo. Meestal rond Ja, en gewoon kerst. met gezin. Rond kerst en dan een keer begin jaar. Ja. Ja, ik vind dat wel dik altijd. Ja. Nee, maar ik ben ook heel veel in Madurodam geweest. Ik weet niet of je dat kent. Nee, ben ik nog nooit geweest. Nog ja. nooit? Alle miniaturen. Die gaan we mailen. Die gaan we mailen. Gaan we dan naar Amsterdam? Waar ligt dat? Den Haag. Den Haag. Vlakbij het strand. Cool. Ik denk het dat Reuzenrad. Ja, dat kunnen we regelen in Reuzenrad, denk ik wel. Want dat duurt best wel een poosje, dat rondje, toch? Moet wel, nou ja. We zijn gewoon... Ik denk dat je daar zeker een half uur in zit. Maar oké. Ja. Aflevering 76. Nee. En ja, qua tradities, ja. Hadden jullie... altijd. Sinterklaas. Wij hadden niet echt tradities, denk ik. Wij hadden Sinterklaas. Maar ja, mijn ouders zijn sowieso uit elkaar. Mhm. Met mijn vader had ik wel altijd Sinterklaas en met mijn moeder altijd kerst. Mhm. Ja, ik weet wel ook nog
echt nog in het begin gingen we regelmatig een boswandeling maken of zo. Ja, dat doe ik nog steeds wel. Dus. Ja, maar ik merk dat doen we niet zoveel meer. Dan gingen we gewoon met het gezin gewoon het bos in. Ik doe dat, Ging nog, gewoon lekker ik doe dat wel minder. Mhm. Omdat ik nu sneller gewoon bezig ben met Je iets doet, anders. je doet andere dingen, ja, inderdaad. Of gewoon er geen zin heb. Ja, dan ging Ehm, je gewoon, ja. Ja, het bos in. Ik vind het best leuk. Dingen. Ja, en dan met Sinterklaas, ja. Met Sinterklaas pakjes. Maar doen jullie, Schoon want jij pakken. hebt een zusje en een broertje toch? Doen jullie ook surprises of zo? Dat deden we op school ja, altijd. Ja, op school, maar sinds een paar jaar zijn we wel surprises gaan doen. Maar ja, ook niet heel bijzonder. Nee, wij willen dat misschien ook een keer. Ja, mijn zusjes zijn ook best jong. Ja, en dan met kerst cadeautjes onder de boom. Met kerst doen we altijd. Ja, wij doen eigenlijk meestal gewoon eten. Ja. Net zoals Ja, dagelijks. Nee, maar we gaan, met mijn vader gaan we dan meestal. Of dan komen mensen bij ons eten of wij gaan bij iemand eten. En bij mijn moeder komt dan mijn oom en mijn stiefbroer en zo. Maar dat doe je nog steeds? Dat doen we nog steeds. Ja, oké, cool. Ja. Maar het is niet echt, ja, en doe je dat ook al sinds dat je het kan herinneren van vroeger altijd wel een beetje? Ja, eigenlijk wel. Ja. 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 Ja, maar verder qua tradities. Wat je nog steeds, ja, dat zijn we saai eigenlijk hè? Ja, we zijn Geen best tradities. saai. Ja, het wordt tijd voor een gast. Ja, hè? Eigenlijk, dit is aflevering 5, misschien 6. Ja. Ligt er even aan, maar het wordt wel echt tijd voor een gast. Gasten, kom joinen. Dus, maar ja. Nu zijn mensen alleen maar naar ons twee aan het luisteren. En wij zijn best interessant, maar we beginnen, Ja, wij willen ook jullie we verhalen beginnen zeg maar, na 5 afleveringen beginnen we redelijk uitgepraat te zijn. horen. Ja, nu al. Ja. Wel dus iets van, wij hebben echt veel te vertellen, wij kunnen echt podcasten vullen. En nu zijn we bij aflevering 5 van, shit man, shit. Ja. Stilte. Silence. Vroeger. Maar je had, want heb jij ook zelf vroeger foto's gemaakt? Want ik weet dat ik altijd wel zo'n nu je oude, het zegt, oude ja. cameraatje, zo Ik denk zo'n dat wat ik kleiner wel al cameraatje. een poosje inderdaad op de camping of zo had ik zo'n heel klein Ja. cameraatje. En dan ging je ook foto's maken van alles Echt en nog zo'n home camera van 30 euro. Zeg maar. wat. Ja. En mijn vader deed dat ook. Ik weet niet of hij dat destijds, maar die had echt destijds toen ik werd geboren rond die tijd, had hij echt de beste camera destijds. 27p. 12 megapixels, want dat was in die tijd keiveel. Ja, en dan 500 gig opslag of zo. Ja. Dat is wel echt veel. Ja, voor die Dat tijd. heb ik nu nog niet eens in mijn camera zitten, 500 Nee, gig. Ik heb nu 128 daarom. denk ik. nee, en Ik vond laatst hè, 2 SD-kaartjes. Echt geen micro SD, gewoon SD-kaartjes. 128 MB en B. en ja. 1 gig. Ja. Dat, Maar daar kan je nu niks meer mee. Nee, maar in kan- die tijd was dat echt veel. Ja. Als ik mijn camera nu zou gebruiken voor echt een goede raw foto waar veel kleuren in zitten, is die meer dan 128 MB. Ja. Dus wel Maar ik denk ook een clipje van 4K van 2 minuten is ook al gauw een gig. meer. Meer? Meer denk Ja. ik wel hoor. Als je Ja. 4K 50 schiet, dan heb je zo... Ja, Ja, ik doe ook ik- wel ik- 4K 120 hè, slow-mo. ik heb op stage noemen we dat veel. Doen we volgens mij 25 of 50 en dan hebben we soms echt 10 filmpjes Ja. van misschien 7 minuten max. Ja nee, dat is misschien 15 minuten max of zo en dat is dan echt 50 gigabyte zo. Ja. Dat is echt veel. Dat is veel mensen, voor de mensen die daar geen Dat is verstand veel. van hebben. Dat is veel. Dat is veel, punt. Dat is Dat is veel. de helft Ja. van de ja, nee, die nieuwe iPhone heeft een terabyte toch? Ja, 15. meer zelfs. Ja, serieus? Soms ook wel twee. Ja, het begint van 228 opslag. Ik vind dat wel heftig man, dat we Het nu... begint vanaf. Mijn is ook, ik heb ook het minimaal en dat is 128. ik heb En volgens mij... daaronder kan niks. Ik heb volgens 64 heb ik ook heel lang nog gehad. Ik heb volgens mij Dat hier op verdubbelt steeds, hè? 256. Oh, dat toch wel, ja. Dat Nee, weet ik niet zeker. Ja. Nee, maar dat is wel echt een beetje de standaard Ja. tegenwoordig. Maar Nee, vooral omdat iedereen zoveel foto's en filmpjes en iedereen heeft 1000 apps die hij nooit gebruikt. Ja. Nee, ik let er wel op hoor, dat ik geen apps die ik niet gebruik, gewoon weg ermee. Nee, maar ik vind het toch wel interessant, want je hebt echt tegenwoordig micro SD-kaartjes van een terabyte. Ja, dat vind ik ziek hè. Dat vind ik Dat echt is zo klein- ziek. Ja, dat ding is nog kleiner dan je ping. Ja, maar ik heb een harde schijf, die is 1 gigabyte. Ja. En als je zeg maar zou opstapelen en zo dingen, dat zou misschien zeg maar echt
wat is het, Ja. 400 terabyte aan En kaartjes voor zijn of mensen zo. die weten, ja, dat is echt heel veel opslag en dat is een heel klein kaartje. Ik denk de grootte van je pink ongeveer. Van de nagel van Ja, je pink. je hebt de simkaart die in je telefoon stopt. Vroeger, wordt ook steeds minder gebruikelijk Ja. trouwens, had je ook een SD-kaart. Ja. Want de nieuwe iPhone heeft geen SD-kaart Nee, meer, Die toch? hebben ze helemaal verwijderd. Ja, die poort. volgens mij de nieuwe Samsung ook niet meer. Ja, nee, nou ja. Dus ja, Vroeger was alles beter. Kennen we wel. daar zijn we. Dames en heren, Ja. dankjewel. Nee. Misschien over vakanties of van vroeger dat je daar Ja, op zich. Wij gingen altijd wel op vakantie. ook een Ehm, standaard locatie. Ja, met mijn moeder wel. Ja, We gingen altijd naar Drenthe. naar Drenthe. Naar Boheems Paradijs. Let me just Was dat name. waar je laatst naartoe ging weer? In de... Nee, dat was Ging Cuna je- waar we toen naartoe Oké, gingen. we gingen naar een festival. Ja, Cuna hebben we wel ontdekt door Boheems Oké. Paradijs. Nee, dat was met allemaal van die pipowagens, van die zigeunerwagens. Ja, Dus echt van die, ook echt ingedeeld en alles. Echt super cool. ja. En dan hadden ze er eentje, die hadden ze gemaakt zoals, ja, van Pipo de Clown. Mhm. En als klein jochie, volgens mij was het toen echt 3 of zo. Ja, dat was al kei leuk. En mijn Ja. moeder vond het ook leuk, want dat is een keigroot terrein, maar er komt geen auto. Nee. Dus je kan daar gewoon rondrennen als kind. En je hoeft je kind ook niet altijd in de gaten te houden. Want wel, er waren genoeg 1000 andere kinderen. Ja, Ja, overdreven 5 andere kinderen. ja. En Nee. wat was dat piepje? Stop, alsjeblieft. Nee, oké. Ja, stop met onze audio verpesten. Ik weet nog, toen ik 1 was, gingen we naar Oostenrijk. Gezellig. Ja, daar hebben mijn ouders heel erg spijt van gehad. Ja, ik kan me daar niet heel Oei. veel van herinneren. Hoezo? Want ik was 1 jaar, hè. Nee, maar ik was echt een huilbaby volgens mij. Dus ik Snap heb de ik. hele reis lopen janken. Dus ja, en volgens mij daarna gingen we naar Zeeland. Maar ik ben ook met mijn vader veel in Zeeland. Ja, wij zijn best wel veel naar Frankrijk geweest en zo. Frankrijk, het zuiden van Ja. Frankrijk in de bergen. En toen kwamen mijn zusjes. Ja. Maar ja, met een eenjarige is het niet slim om 12 uur te gaan rijden. Nee, Dus toen zijn we inderdaad wel vaker naar Zeeland, naar Zoutelanden en naar Westkapelle Ja. gegaan. Westkapelle staat een hele gave vuurtoren trouwens. Misschien moeten we daar ook eens naartoe mailen. de Ja, vuurtoren. ja. Dan heb je mooi uitzicht van de vuurtoren en een mooi uitzicht van de zee. ja, nee, dat is zo. Ja, we zijn echt gewoon aan het plannen hier. Maar dit is wel echt hoe wij werken. Nee, Gewoon, gewoon uit het niets van. Gewoon bam, uit het niets van, gaan we oh, doen. dit is trouwens ook wel... Ja, ik ga gewoon weer eens mailen deze week. Ja, ga maar lekker mee. Ehm, En ik weet ook nog, daarna zijn we een paar keer naar een paar kleinere vakanties, maar sinds een jaar of dat ik 3, 4 was, zijn we denk ik tot mijn 10e, 12e elk jaar naar Italië teruggegaan, naar het Gardameer. Zo waar je dit jaar ook was? Nee, dit jaar was ik in Spanje, weet je dan? Oh ja, We zaten zo'n beetje in de buurt. we zaten inderdaad, best wel we zaten best dicht bij elkaar. Ja. Jij zat En, net boven Barcelona en ik zat net onder Barcelona. Nee, dus dat. En ja, en sinds een paar jaar hebben we dat losgelaten en willen we steeds meer andere dingen zien inderdaad. Ja, maar ik ben met mijn moeder zijn we ook wel, wij zijn 1 keer naar Hongarije zijn we geweest. Mhm. 1 keer naar Thailand. Ja. Dat was echt heel dope. Ben jij in Thailand geweest? Ja. Oh, dus jij hebt best wel bijzondere dingen gezien. Dat is nu, ik denk dat dat volgend jaar of dit jaar 10 jaar geleden is. Oh, maar toen was je ook nog wat... Ja, nee, ik had toen echt een backpack. Die kwam zeg maar echt zoveel boven me uit. Ah, ja. Thailand. Thailand. Mijn ouders hebben volgens mij ook 1,5 maand of zo ook door Thailand gebackpackt. Maar dat was nog voor mij. We zijn dus, toen 3 maanden, zijn we, of maanden, ja wel, 3 weken zijn we toen in Thailand geweest in de zomervakantie in Bangkok. Ayutthaya. Dat is een het schijnt wel tempelstad. heel mooi te zijn. Ja, Thailand. Ik weet er zelf niet meer zo heel veel van, maar het meeste waar ik nog dingen van weet is Koh Tao. En dat is een Mhm. eilandje en dat is gewoon kleiner dan Schiphol. Ja, dus echt gewoon, maar wel met alles erop en eraan. Ja, serieus. Wij kwamen daar aan en ja, je stapt in een auto en je bent zeg maar echt, volgens mij echt in 5 minuten. We kwamen aan op het noorden en we moesten naar het zuiden. Mhm. En je komt zeg maar aan en je stapt in een auto en volgens mij echt nog geen 10 minuten later waren we daar. Het is kleiner, de oppervlakte is kleiner dan Schiphol. Oké, ja. Dus de enige manier hoe je dat kan komen is met een boot, want er zijn zeg maar 2 bergen die ongeveer dat hele... Ja, weer allemaal gekke Allemaal geluiden gekke hier, geluiden, hè? jongen. Die ongeveer dat hele eiland benutten. Dus je zou er ook geen landingsbaan kunnen maken, weet je Nee. wel. Maar volgens Dus mij zijn alleen er... met de boten dan. Ja, en het noorden Ja. was dan wat toeristischer. Dat was wat hipper en wat witter en wat rechter, zeg maar. Zoals dat tegenwoordig allemaal Ja. van die... En Zuid zat ook wel het een en ander, maar dat was wel gewoon nog wat ouder. Ja. En
ja, zaten we wel gewoon in een cool hotel. Ja, het weer was daar wel echt, was daar overdag was het daar super warm. En 's nachts kwam het echt met emmers en emmers uit de lucht vallen. Ja? Ja, Echt maar dat was goed. heel gaaf. De zee was daar ook gewoon heel schoon en Ja, alles. ja. Ik heb wel nog een litteken overgehouden aan... Hierachter op mijn rug heb ik nog een litteken zitten. En ik was toen met mijn stiefbroer in het water gaan zwemmen en ik ging achteruit. En uiteindelijk, op een gegeven moment voel ik zo achter in mijn rug een steek. En er lag dus nog een oud anker in het water. Oh. En dat zat er dus toen in mijn rug. Maar heb ik ook nog een litteken van Boheems Paradijs. Ja. Daar stond altijd een soort stalen schuurtje in de speeltuin. En dan ben ik toen een keer opgeklommen en ervan afgevallen. En toen zeg maar met dat deurtje, die punt van dat deurtje, zo hier zo. Oh. Dus dat zijn wel, zeg maar, dat zijn wel van die souvenirtjes. Ja, die, serieus. Oké. Nee, ik wil even terug naar, was jij een gamer vroeger? De Gamer Boy? ja, vroeger. Ik ben eigenlijk... Ben je ook begonnen met de Wii? Ja man, ik heb nog een Wii staan. Wij hebben ook Mijn nog, allereerste console was een Super Nintendo. een Super Nintendo. Maar dat was omdat mijn moeder... Ik weet nog ongeveer hoe dat ging. Toen was ik ook nog echt best jong. Ik denk wel onder de 10. Ja. En toen hadden mijn moeder en ik het daarover. En toen had ze dat dus eentje gevonden op Marktplaats, een Super Nintendo. En die hebben wij volgens mij toen opgehaald, in een televisie geplukt en toen mocht ik nog Mario spelen. Maar het grappige is dus, voor mijn gevoel was dat heel laat, want het was al donker buiten en ik was al op en na mijn bedtijd, weet je wel. Ja, ja. Maar ja, ik was nog klein, dus mijn bedtijd was 7:30. Wel zoiets. Ja. Dus dat is wel één ding. Maar de Super Nintendo, daarna heb ik weet ik niet meer zeker, misschien de Wii Mini. Mhm. Dat was een heel klein, rood doosje, daar kon je ook alleen een cd in stoppen. Of een dvd, een disc in stoppen. Ja. En dan na de PlayStation 3. En toen ben ik denk ik gewoon overgestapt op laptop en PC. Oh, ja. Nee. Dat is een beetje mijn console history. Ja, ik ben begonnen volgens mij op de Wii. En volgens mij, ik kan me eigenlijk nog een paar spellen herinneren. Dat was Mario Kart Mario natuurlijk. Kart, Wii Mario Sports. Zo'n Donkey Kong spel of zo had je ook een spel van. Donkey Kong Country of is dat de Ik game? weet niet meer, iets met Donkey Kong, maar ja. En dan had je natuurlijk Mario Super Bros. Ja, de Wii, New Ja. Super Mario Bros. Ja, ik had echt van die vage spellen en die heb ik dus ook echt gekocht. Ja. Want die zijn zeg maar gemass-produced en niemand wil die, dus je kan die voor 50 cent kopen. Ja. En dat is Cats met een Z. En dan speelde je in echt een 3D-wereld. Echt, zelfs voor die tijd was het slecht. Ja. En dat was gewoon een of andere Big Bad Wolf die een toverhoed stal. Ja. Ik heb dat spel toevallig laatst weer gespeeld, omdat ik het dus gewoon kon kopen voor 5 cent. En die gaat dan het hele eiland op zijn kop zetten en dan moet jij als kat dat eiland gaan redden. Ja. En Monsters vs. Aliens. Ja. Want dat vind ik nog steeds wel een dikke film. Ik kan dan nog steeds wel om lachen. Ja. Maar dat was ook gewoon een videogame, was dat. Ja. En dan moest je allemaal, ja, dan had je een soort, dan had je tanks aan je voeten of zo. En dan moest je gaan skaten, want je was in een reus. Dat was wel een Ja. grappig spel, man. Nee, ik weet ook, toen werd ik ook wat ouder. Ja, ik was nog steeds jong, dus een jaar of 8, 9, 10. En toen pakte volgens mij mijn vader de oude laptop uit de kast. Ja, ik had ook 16 echt zo'n dikke laptop. Die zeg maar Ja. überhaupt stroom nodig had om aan te gaan, zeg maar. En daar had hij dan Minecraft op gedownload. Die voel ik wel, man. Ik had toen ook op een gegeven dan- moment zo'n laptopje. Ik had geen flauw idee hoe Minecraft werkte, dus ik was een beetje villagers aan het plagen of zo. weet Ja, ik nee, veel. ik ben geïntroduceerd op Minecraft op de PlayStation 3, omdat een buurjongetje van mij dat toen aan het spelen was. Ja. En toen heb ik dat volgens mij, nee, niet voor de PlayStation 3, toen heb ik Pocket Edition gekocht, want toen had ik Oké. mijn PlayStation 3 nog niet eens. Toen had ik samen met mijn vader hadden we Pocket Edition en dat deden we dan wel vaker. Ja. En toen op een gegeven moment had ik dan Minecraft op de computer, ja, toen kostte dat nog geen €40. Nee. Toen was dat nog €15 of zo. En dat account ben ik toen kwijtgeraakt toen mijn laptop gestolen is. Maar dat heb ik nu een paar jaar terug, heb ik daar gewoon wachtwoord vergeten gedaan en een nieuw wachtwoord aangemaakt. Omdat ik toen zoiets was van, maar wacht eens even, ik kan dat ook gewoon doen. Dus daardoor heb ik heb nu 3 Minecraft accounts. Want mijn Pocket Edition account, daar logde ik laatst op in op de computer, gewoon om te kijken of dat wat deed. En toen had ik gewoon opeens een derde Minecraft account erbij. Oké, handig. Dat is best chill. Ja, cool. En dan, ja, ik kon er niet echt heel veel van. Ik heb wel nog een grappig verhaal over die laptop trouwens. Want mijn stiefvader heeft daar toen op een gegeven moment, toen kwam Spotify in Ja. de picture. Toen heeft hij daar Spotify op gedownload. Gewoon Ja, de muziek. de muziekplayer. En op een gegeven moment, ik start dus 's ochtends op een zaterdag of een zondag start ik mijn laptop op. En dan staat ineens zeg maar zo onlangs toegevoegd Spotify. Echt zeg maar nog in Windows Ja. Vista of zo. En ik had zoiets van,
Wat? En dit is, ik herinner het echt alsof het nog gisteren was. En ik kijk zo maar naar mijn moeder en ik heb zo van, mama, wat is Spotfitty? Spotfitty. Omdat ik ook gewoon echt niet wist wat het was, maar dat had mijn Nee, stiefvader nee. dus gewoon geïnstalleerd. Wel grappig. Op Spotfitty. Spotfitty. Nee man, maar verder. Ja. Ja, ik vind het altijd wel, ik weet niet heel veel meer van mijn jeugd. Ik weet niet precies waarom, maar daar zit gewoon echt een best wel groot gat. En af en toe, weet je wel, Ja, als ik er nu over aan het praten ben, komt het wat meer terug. Maar Weet je wat, waar ik laatst ook achter kwam? Dat geuren ja de- man, terug geuren kunnen brengen echt veel naar, doen. Wat? En krijg je weer een hele herinnering. Ik heb dat soms als ik op plekken kom waar ik dan vroeger Ja. geweest ben en dan ruik je een bepaalde geur. Geur en dan, En dan voelt dat juist maar ook volgens wel, mij is dat echt verbonden hoor. voelt dat Gewoon jij geur en Oosterweel gewoon geur. heel homie. Nee, maar volgens mij is dat geur en gedachten gewoon ergens connect of zo. Ja, Dat moet wel sowieso. Ja, Ik vind het wel dik man. vet. Nee, en dat was mijn gamer. Ja, Ja, jij was ook... ja qua en games? sindsdien, ja, ik moet wel, ik heb hier best wel spijt van. Of ja, dit klinkt, ik heb Fortnite gespeeld. Ik ook. Ja, Wie, maar- het ding is, wie heeft geen Fortnite Ja, gespeeld? maar als je dat nu nog zegt, ik speel Fortnite. Ja, maar ik heb Anno gespeeld... 2023. Het laatste Fortnite seizoen wat ik gespeeld heb was denk ik chapter 2 seizoen 5. Want daar zat de Mandalorian van Star Wars in en dat was het gewoon waard. Oh voor ja, mij. ja, ja. De- Nee, maar ik heb ook niet heel lang... Op welk chapter zitten ze trouwens ondertussen? Volgens mij Chapter 4 of zo. 4, ja. Ja man, what the fuck? Nee, ik kwam joinen vanaf eigenlijk letterlijk chapter 2 pas. Ik denk dat... Ik heb het toen ook bij een Of neef... ben je Bij, ook, bij, in het bij mijn begin, of ben je niet neefje zo volgens OG? mij heb ik toen nog echt ook toen echt chapter 1. Toen was het nog niet eens een chapter. Toen echt gewoon season 2 of 3. Ja, Toen heb ik het bij een neefje al vaker gespeeld. En toen was het zeg maar, toen begon Ninja en T-View Ja, en ja. alles. Toen begon toen Fortnite... daar hoor je ook niks meer van, hè? Ja, volgens mij maken die Laserbeam. Ja, Laserbeam. Nee, maar ik ben nu eigenlijk wel echt gewoon een beetje overgestapt op PC gamen. Ja, ja, ja. Nee, dat is zo. Maar weet je wat het is? Als je een goede PC hebt om te gamen, heb je ook een goede PC om te editen. Ja. En ik heb wel gewoon... Dat is zo een 2 in 1. Maar momenteel voel ik ik heb momenteel niet echt met gaming. Ik heb er steeds minder tijd Als voor. als ik me verveel, ga ik gewoon letterlijk wat leuke filmpjes editen of zo. Precies die, weet je wel. Of Ik heb er foto's steeds minder bewerken tijd of zo. voor. Ik heb dit wat ik moet onderhouden. Ja. Ik heb nog mijn eigen dingen wat ik moet onderhouden. Geld verdienen. Dat moet. Werken, school, stage, ja. Dus, Je hebt er gewoon geen tijd meer voor. Nee. Maar de momenten dat ik het doe... Ik heb ook een tijd gehad dat ik gewoon met een game kon opstarten en gewoon Uren. niet gewoon echt... Maar ik heb echt... Ja, De dat. hele dag gewoon. Maar aan ik heb de laatste tijd heb ik het ook wel eens dat ik gewoon een Zo uit game bent opstart. vergeten. Ja, maar dat ik gewoon ook niet verder kom dan de titelscreen. Dat ik gewoon een half uur naar de titelscreen kijk van en nu? Ja. Wel, ik heb het nu opgestart, wat nu? Wat ga Ja. ik nu doen? Nee, maar ben je ook dan echt van de games met echt een storyline? Het maakt mij niet heel veel uit. Oké. Ik heb een van de laatste games die ik echt volledig heb uitgespeeld is Doom Eternal. Goed spel trouwens. Echt, als je gewoon even stoom moet uitblazen, dat is niks beters dan gewoon demonen naar hel blazen. Ja. Nee, ik had het ook met een spel, daar kon ik echt gewoon even... Maar ik vind het wel leuk als er een story in zit, maar dat dat niet de main perspective is. Wel, bij Doom Eternal is dat wel een beetje, maar bijvoorbeeld Ja. Minecraft heeft wel een verhaal, Ja. maar dan kan je ook gewoon doen wat je wil. De Ender Dragons. Subnautica Ja. heeft een verhaal en is ook wel story-driven, maar je kan er ook wel je eigen ding doen. Je wordt niet verplicht om het verhaal te volgen. En het meeste van het verhaal ontdek je juist per ongeluk, weet je wel. Ja. Nee, dat is Dat vind ik vind dat wel vette ja, games. ik had dat waar ik even gewoon, als ik even gewoon alles wou vergeten, ging ik City Skyline spelen. Lekker steden bouwen. Ik heb de Sims ook al veel gespeeld, man. Sims, oh nee, dat heb ik nooit gespeeld. Nee, vind ik ben dat niet echt wel een gamer, maar dat vond ik wel leuk. Ik vond architectuur ook destijds wel echt interessant. Ja, nog steeds wel een beetje. Dus dan ging ik lekker steden bouwen. Nice, man. Op de Nintendo Switch. Daar moet ik het mee doen. Nog steeds. Tot op de dag van vandaag moet Ik heb ook het een doen met Switch. de Nintendo Ik heb ook Switch. een Switch. En ja, mobiel gaming ben ik niet zoveel van. Het enige wat ik op mijn telly speel is Pokémon Go. Ik ga je nu een geluidje laten horen en dat was een mobiel gaming. En ik en mijn vader hoorden dat geluidje laatst, of ja, dat is alweer volgens mij een paar jaar geleden. En dat geluidje zo, waar kennen we dat van? Ja. Dat was, zoiets. Ik moet dan meteen denken aan die dude van Frozen. Pixel maar blowout. Nee, dat was echt. En blijkbaar was dat van een oude Lego game. Het was echt was wel een race, nou was niet echt, maar was een auto game.
En dan moest je muntjes verzamelen of Het zo. zegt mij niks, man. Oh, die hill climb racing. Nee, wat was het bij mij? Dat was Lego. Hill climb Ja, ik weet racing niet of meer. zoiets. Ja, En ik, daar weet, komt dat ik geluid denk dat ik dus wel weet vandaan. wat je bedoelt, man. Ja. Oh, grappig. Ja. Ik heb dat soms ook met bepaalde geluidjes. Maar ik ben dat dus ook maar is laatst. dat van- Ik ben laatst, heb ik Stardew Valley ben ik eens mee begonnen. En toen hoorde ik opeens een geluidje. En dat gebruiken keiveel streamers dus als donatiegeluidje. Ja, of zo. En toen had ik zoiets van, dat is van Stardew Valley? Weet je wel? Ja. Ik vind het toch grappig. Lieve mensen. Lieve mensen, dankjewel voor het luisteren, dankjewel voor het kijken, dankjewel voor het aanhoren van ons gezeik. Of ja, niet per se gezeik Nou, deze ja, keer. Dankjewel voor het aanhoren een van ons verhaal. jeugdsentiment. Ja. Ja, ik hoop dat je toch een beetje hebt kunnen genieten. Als je tot hier bent gekomen, dankjewel. Als je ergens halverwege de aflevering bent gekomen, dan zie je dit niet eens meer. Maar nog steeds bedankt. Ja. En We waarderen het enorm. we waarderen het enorm. En de support is sowieso best wel ziek. Ik bedoel, de shorts en alles krijgen best wel veel Ja. views. En ja, weet je, het is gewoon een kwestie van pompen, eruit pompen. Ja, En, pompen. Wij doen het ook gewoon in onze vrije tijd. we doen het in onze vrije tijd, we zijn allebei gewoon nog studenten. Dus we moeten het ook maar gewoon doen met wat we hebben. Ja. Dus ja, dankjewel voor het luisteren, dankjewel voor het kijken, dankjewel voor being awesome. En tot de volgende. Houdoe.